Wij gaan het vandaag samen hebben, dames en heren, over de Chapter 3 Seizoen 2 Battle Pass. Ik heb namelijk echt zieke informatie over wat er in de Battle Pass gekomen in het volgende seizoen. En ik heb ook een kleine verrassing voor jullie. Jij maakt ook kans op die Battle Pass. Blijf daarom goed naar deze video kijken. Laat even een blauw duimpje omhoog achter. En abonneer op mijn kanaal om natuurlijk niks te missen wat er in het volgende seizoen allemaal gaat komen. Want ik geef altijd nieuwe abonnees ook een shout-out. En daarom wil ik deze keer deze mensen heel erg bedanken voor het abonneren. Dikke SO naar jullie. Als je nu even op dat abonneerknopje klikt, maak je misschien in de volgende video kans op zo'n shout-out. We gaan gewoon gelijk beginnen, dames en heren. Met de video, want ik wil jullie niet langer in spanning op laten houden. Dus ik zou zeggen, let's go. Kijk eens aan, jongens en meisjes. Daar zitten wij dan in het Fortnite main-menu schermpje. Nu nog van seizoen 1. En ik ben oprecht net wakker. Ik weet niet of je het aan mijn hoofd kan zien. Ik heb nog dikke ogen. Maar ik heb net iets gezien. Ik heb iets te horen gekregen. En ik dacht van, ik moet dit voor jullie in een video gaan stoppen. En laten weten aan jullie. Omdat dit echt bizar is. En het heeft alles te maken met wat er gaat gebeuren in het nieuwe seizoen. Wat natuurlijk over 2 weken ongeveer zover is. Maar voordat we met alles gaan beginnen, dames en heren, laat even een blauw duimpje omhoog achter op deze video. En abonneer even als je het nog niet hebt gedaan. Om niks van mijn video's te missen natuurlijk. Want ik wil jullie altijd op de hoogte blijven houden van nieuwtjes en allerlei dingen. Dus als je dat nou niet wil missen, abonneer dan sowieso op mijn kanaal. Want je maakt in deze video ook weer kans op een giveaway. Dus blijf goed kijken. En ja, daar moet je sowieso voor geabonneerd zijn. Dus klik op het abonneerknopje met dat belletje aan. En als je mij nog meer wilt supporten, zodat ik meer giveaways voor jullie kan doen, ga dan eventjes naar de Fortnite itemshop als jij Fortnite op gaat starten. En gebruik dan eventjes mijn code OhMyGodChest. Dus als je kan zien, mijn is weg. Ik ga hem weer opnieuw invoegen. Zoals je kan zien, OhMyGodChest staat hier. Die accepteren. Boom. En ik heb ook weer mijn eigen code gebruikt. Want op de dag dat ik dit opneem, vandaag is het donderdag, is namelijk een hele vette skin in de itemshop. Deze video komt zondag online als het goed is. Maar zoals je kan zien is hier de FNCS 3.1 champion. Deze is alleen maar van Fortnite Chapter 3 seizoen 1, zoals je kan zien. Dus ja, als je deze hebt gekocht, stuur het dan eventjes naar mij toe op Instagram DM. Als je met mijn code hebt gekocht, dan krijg je misschien wel een shout-out in een video. Maar, dikke SO, als jij mijn code gebruikt natuurlijk, dan hou ik echt heel erg veel van je. Dus laat ook even in de comments weten dat je hem gebruikt hebt. Dan ga ik je eventjes een hartje geven als ik het niet vergeet. Maar, dames en heren, blijf sowieso kijken voor de giveaway die in deze video zit. Waar ik het vandaag over wil gaan hebben, is het nieuwe seizoen dat bijna gaat beginnen, dames en heren. Zoals je kan zien, als we naar de Battle Pass gaan, staat er namelijk dat dit seizoen eindigt op 19 maart. Nou, dat is bijna, want als ik deze video opneem, is het 3 maart. Dat is nog maar 16 dagen, iets meer dan 2 weken. En ja, dames en heren, ik heb dus net iets gezien op Twitter. En dat is best wel breaking. Want er gaat namelijk dit seizoen, aan het eind van dit seizoen, geen live event komen. Er zijn door alle leakers in de files gekeken. Er zijn geen files gevonden wat aanwijst tot een live event. En tot nu toe betekent dat dus dat er geen live event gaat komen aan het eind van dit seizoen. En ik schrok daar best wel van. Ik dacht, ja, laten we eerlijk zijn. Fortnite is dit seizoen echt kei, maar ook echt kei goed bezig. En ja, we gaan het zo meteen ook hebben over de Battle Pass van het nieuwe seizoen. Dus blijf daar ook over kijken. Maar als we dus kijken naar de Battle Pass, hoe ze het dit seizoen gedaan hebben, helemaal top. Hoe ze het met allemaal challenges gedaan hebben, natuurlijk helemaal top. Want als je naar Quest gaat, zie je dat je echt super, maar ook echt super veel dingen kan doen om natuurlijk SP te krijgen, quests te verzamelen, et cetera. Alles in die richting. Ze hebben dit seizoen allemaal leuke nieuwe items teruggebracht. De bounty is terug. Sommige wapens zijn geunvald, dat soort dingen natuurlijk. Dat hebben ze dit seizoen echt helemaal goed gedaan. Alleen waarom zou je dan niet aan het eind van dit seizoen ook nog een live event doen? Ik snap het niet. Ik snap het persoonlijk zelf niet. Laat even in de comments weten wat jij ervan vindt dat Epic Games geen live event gaat doen. Ja, ik vind het persoonlijk gewoon heel erg jammer. Maar goed, dan is nog desalniettemin. Ga ik natuurlijk als het nieuwe seizoen begint kei veel video's uploaden voor jullie. Met allemaal dingen zoals de Battle Pass natuurlijk. Want deze video gaat ook over de Battle Pass van het nieuwe seizoen. Want iedereen wil natuurlijk weten wat voor skins erin gaan komen. Hoe de Battle Pass natuurlijk uitziet. Dus ja, ik denk te weten hoe het volgende seizoen er een beetje uit gaat zien. Als we natuurlijk ook naar deze Battle Pass gaan kijken die we hier hebben. We hebben natuurlijk gewoon de normale Battle Pass. Die sowieso ook weer te koop gaat worden voor iedereen aan het begin van seizoen 2 natuurlijk. Ik denk dat hij er precies hetzelfde uit gaat zien zoals deze er ook uitziet. Ik bedoel dan qua setup, dus niet qua skins natuurlijk. Maar gewoon dat je pagina 1 hebt waar je dingen kan unlocken. Dan komt pagina 2, pagina 3 enzovoort, snap je? Ik denk dat de Battle Pass er exact hetzelfde uit gaat zien als dit seizoen. Dus ja, ik weet niet hoe de Battle Pass natuurlijk vorig seizoen eruit gezien heeft. Want toen speelde ik natuurlijk eventjes geen Fortnite meer. Dus ja, ik denk
dat ze het precies weer gaan doen op deze manier, zoals dit seizoen, omdat het er gewoon heel erg clean uitziet, heel erg overzichtelijk uitziet en je kan veel meer met de Battle Pass doen dan wat er ooit natuurlijk hiervoor gedaan is. Vorige keer, wat ik me kan herinneren van toen ik nog Fortnite speelde, zag de Battle Pass eruit als één lange rij met items, maar ik vind dit er veel overzichtelijker uitzien en ook veel mooier met die sterretjes die je rechtboven ziet om natuurlijk dingen te unlocken. Dus, ik neem aan dat ze aankomend seizoen ook weer dus een Battle Pass met gewoon 10 pagina's gaan doen, dan krijgen we bonus rewards, die gaan we er denk ik ook bij krijgen. Ik denk dat er misschien meer pagina's zijn dan nu. Want ja, nu heeft bijna iedereen denk ik wel de gouden Spider-Man. Zo niet, laat het mij ook even weten. Dus er gaat sowieso ook zo'n pagina bij komen met allemaal bonus rewards. Om skins verder te upgraden. Om bij wijze van spreken, ja, skins net zoals deze dus verschillende varianten te geven. Dat denk ik dus ook. En ik hoop dat ze gewoon iets meer side challenges doen. We hebben natuurlijk de Havens of Heavens Mask gekregen. Maar wat ik natuurlijk ook in eerdere video's heb gezegd, het lijkt me ook gewoon vet om een challenge stepje erbij te hebben die gewoon gratis is voor iedereen. Waarbij je het zijn V-Bucks kan krijgen, het zijn misschien verschillende skins die niet in de Battle Pass zitten. Maar ja, we hebben natuurlijk hier 5 verschillende tapjes zoals je kan zien. Maar er kunnen er nog makkelijk 2 bij waar wij dus nog iets van challenges kunnen krijgen, skins kunnen krijgen of iets in die richting. En als jullie een goed idee hebben, laat dat dan sowieso eventjes achter. Maar, zoals ik al zei, ik ga natuurlijk ook een giveaway doen. Want als het nieuwe seizoen uitkomt, dames en heren, ik ga het jullie nu alvast vertellen, ga ik 10 mensen een Battle Pass giften. 10 mensen. En wat je daarvoor moet doen is nu eventjes geabonneerd zijn op mijn kanaal. Dus abonneer even met dat belletje aan. Laat even een blij duimpje omhoog achter. En het belangrijkste wat je moet doen is in de Fortnite item shop eventjes mijn supporter creator code Omega60 gebruiken. Want zoals ik in elke video natuurlijk al zeg, hoe meer mensen mijn code gebruiken, hoe meer giveaways ik kan doen. En hoe vaker jij dus kans maakt op een item of iets in Fortnite. Dus ik wil 10 mensen, als het nieuwe seizoen er komt, gewoon een Battle Pass geven. Zodat jullie geen geld hoeven uit te geven. Gewoon lekker de Battle Pass hebben en zelf gewoon misschien een skin kunnen kopen. Wel met mijn code natuurlijk, maar dan hoef je niet het geld aan de Battle Pass uit te geven. Laat dan even in de comments weten dat jij elke stap gedaan hebt met jouw Epic Games naam. Want dan ga ik jou mijn tweede account toevoegen waar ik mensen op kan giften. En dan ga ik jou dus sowieso 8 euro aan V-Bucks giften. Of op een andere manier een PlayStation kaartje of Xbox kaartje van jou kopen. Zodat jij dan de V-Bucks krijgt en de Battle Pass kan kopen. Maar dan nog, wat denk ik wat er voor thema gaat komen in het volgende seizoen. Ik denk sowieso dat er iets met Star Wars gaat komen. Aangezien we natuurlijk al een Star Wars samenwerking in de itemshop gehad hebben. En verder denk ik dat er heel veel collabs weer aan gaan komen. Want dit seizoen, Fortnite heeft ook weer ziek veel collabs. Natuurlijk met het zijn Marvel en al die andere dingen natuurlijk die hebben gezien Uncharted. Maar ik denk dat er sowieso iets met Star Wars in gaat zitten in het volgende seizoen. Ik ben ook benieuwd, wat denken jullie? Laat het mij even weten in de reacties. Laat even weten wat jij denkt wat er volgend seizoen gaat komen. Ik hoop ook dat Jonesy op een of andere manier weer terugkomt. Zoals natuurlijk in de tunnel staat met de Battle Pass skin. Dus wie weet, want we hebben natuurlijk wel zo in de trailer gezien van afgelopen seizoen. Dus ik weet dat wij dat niet, dames en heren. Ik ben in ieder geval weer super hyped naar het nieuwe seizoen. Ik heb namelijk dit seizoen alles weten te unlocken qua skins natuurlijk. Dus ik ben gewoon heel erg benieuwd wat het volgende seizoen gaat brengen. Ik ben er super hyped voor. Ik hoop jullie ook. En ik blijf sowieso video's uploaden tot het nieuwe seizoen. Maar vanaf het nieuwe seizoen, dames en heren, gaan we weer keihard knallen richting die 200k. Vergeet even niet een van deze 2 video's aan deze kant te kijken als je dat nog niet hebt gedaan. En dan hoop ik jullie morgen om 6:30 gewoon weer te gaan zien bij nieuwe video's. Vergeet niet te abonneren. En tot morgen, dames en heren. Later.